Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. Leaving town with my black shoes. Down the river I'm leaving my home behind. All the people go against the stream. Why do they all freak out? What do they worry about? Walking through the sunshine, I'm the only one who feels alive. Feels like strolling through the moonlight. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Dit is de laatste stuur van dit jaar. En dat moeten we maar vieren met mooie muziek. Dat doe ik net linnen, maar zoals vrienden hier hebben we er ook al omtekenen miljoen. En ik dit hier weer de 3 voor 12 Song van het jaar lijst. Het aardige van deze list is dat we hier nummer 1 bekend meidje. Dat wordt al je pas letter dienen, zeg ik. 6 januari in Neushoorn. Maar we laten wel alle nominaties jaren. En dat bent het 10 in totaal. Het lijkt mij wel aardig om bij de winnaar van vrienden hier te beginnen. En dat is Heidse, met het nummer Sunshine. Mooi verhaal om deze is dat wij Heidse in het Fries gezongen litten hebben. En dat het intussen een plakje in de top 100 opleveren had. 2 gasten van 3 voor 12. Vind ik leuk dat je hem er binnen. Ik neem ze M&M, Murel en Marije. Beide al jaren vrijwilliger eigenlijk bij deze. Ja, neem het even uit. Het is een platform van muziek eigenlijk. Hè? Ja, het is een platform voor muziek. We hebben natuurlijk landelijk 3 voor 12 radio. Ooit is het begonnen als een website. Daarna uitgerold naar een radioprogramma op de Nederlandse omroep. Ja. En zij hebben in elke provincie van Nederland hebben zij een lokaal afdeling. En wij zijn dan logischerwijs 3 voor 12 Friesland. Ja. En wij houden de lokale muziekscene in de gaten. Ja. Murel, hoe lang doet u dit al? Ik denk dat ik er nu misschien al wel 5 jaar bij zit. 4, 5 jaar. Ja, ook via erin gerold. Jullie zaten volgens mij ergens op het terras. En toen liep ik langs en ik kende iemand die daartussen zat. En die zei, hey, vind jij het niet leuk om eens een stukje te schrijven? Ik zei, nou ja, is goed. En nu doe ik de eind/hoofdredactie met Marije samen. Dus zo kan het lopen. Ja, want je hebt toch eigenlijk een hele protte. Je schreeuwt wel recensies, je hebt wel op reportage bijvoorbeeld. Maar je hebt ze nog een bijzondere projecten. Dus het is net één ding wat je hem doet. Hè? Nee, zeker niet. En we proberen maandelijks een overzicht te delen met muziek van Friese bodem. Dus van artiesten die of uit Friesland komen of hier wonen. Wat uitgebracht wordt, proberen we bij te houden. Maar inderdaad interviews, releases van albums, EP's. Ja, ook wel wat druk met Kleine Prijs van Friesland natuurlijk. Dat je de finalisten eruit ligt. Projecten inderdaad die... Veel in beeldverslagen. Ja, zoals Friesland Pop en Popfabriek hebben natuurlijk ook hun projecten. Daar worden we ook vaak wel voor gevraagd om dan even verslag te doen. Ja. Of het te volgen, fotografen erop afsturen. Soms gaan we wel eens mee op reis. Hè, als zo'n Excite bijvoorbeeld, zo'n uitwisselingsprogramma. Dan gaat er ook wel eens iemand mee. Dus ja. Het is van origine een VPRO-advies. Ja. Nou, ik ben old school. Dus vroeger weer VARA en nog iets extremer de VPRO's. Die wordt voor de alternatieve muziek. Ja. Is dat het nog steeds? Ja, in de kern wel. Alleen, wat is alternatieve muziek? Ja. De eeuwige discussie. Maar daarna Jan Smit, denk ik, komt net gauw
Niet In de heel... recensie voorbij. Nee, kijk, we hebben de scheidslijn sowieso dat we echt de muziekmakers pakken die hun eigen muziek maken. Dus we gaan niet naar tribute bands of coverbands, dat soort dingen. Ja. Maar het moet echt van Friese bodem komen. En ja, soms dan... En- ja, dat zie je nu straks aan de top 10 ook wel. Het gaat alle kanten Dat op. gaat ja. alle kanten op. En in principe, En, de volksmuziek is niet per se iets waarvan we zeggen dat past er helemaal lekker bij. Maar het is ook meer, ik denk, het contact ook wat je met de artiest hebt. Dus als iemand goed kan vertellen waarom die maakt, wat hij maakt en waarom dat op ons platform zou passen, dan is er wel veel mogelijk. Maar het is in de kern is 3 voor 12 altijd wel nog een beetje van inderdaad de indie en de... Ja, behalve dan dat je dus in Friesland zie je toch ook wel weer dat het metal gedeelte natuurlijk belangrijk is. Gelukkig hoor, ja. Ja. Nou ja, dat is ook wel mijn insteek, zeg maar. Maar je ziet nu ook wel gewoon, ja, de hip-hop komt natuurlijk heel veel op. Het is eigenlijk al een jaartje of wat is dat wel bezig. Maar ja, en dan heb je weer, ik noem het altijd maar van die meisjes die van die dromenpop maken. Of toch wel meer de kleinkunst opgaan. Maar af en toe maak je wel een beetje een grens. Want anders zit je al gauw inderdaad in het spoken word. En dat, soms dan heb je daar wel weer interessante projecten in. Ja. Maar Dan bekijk ik het ook een beetje, want het spoken word hebben we ook wel een album. Dan is het een spoken word album, maar de muziek is dan wel... Het is wel helemaal gedragen door muziek wat door jongens hier in de studio in Leeuwarden gemaakt is. Dus dan bekijk je het een beetje per project inderdaad. Ja. Van past het ertussen of... ja, en soms richten we ons natuurlijk ook wel gewoon op de poppodia. Hè? Als die exclusieve shows hebben die gewoon echt bijzonder zijn, ja, dan licht je eigenlijk het poppodium eruit. Dus dat is wel... zo bekijken we het van alle kanten. Ja. En we staan in principe dus wel voor heel veel dingen open. Goed zo. Ja. Zei jij dat? Eigenwijs en eigenzinnig, zeg ik. Ja, Daar precies. geloof ik wel van. Ja. Daarom jou ook in ieder geval de list en deze favoriete zien. Want er is op stemt, ik alle roept in deze uitsturing. Ben je er met de winnaar van Vlinder hier trouwens? Nou, ik denk ik wel tekenend is, hè? Want Heidse, Ja. Sunshine, wie dat? Ja, dat is eigenlijk heel erg poppy weer. Hè? Dus Ja. jou natuurlijk wel weer de breedte van 3 voor 12 hoor. Ja, klopt. Klopt. Ja. 2022. Ja, het is ook gewoon, weet je kijkt nou ook wel naar de kwaliteit van een productie en hoe het in elkaar zit en inderdaad hoe iemand zich profileert. Dus ja, dat hoort er allemaal bij. En Heidse heeft zich wat dat betreft super mooi ontwikkeld ook in de loop der jaren. En doet het gewoon hartstikke goed. We beginnen naar de eerste van Dut zien. Maar ze werd gewoon heel neutraal op alfabetische volgorde hadden ze maar zet. Dus Ja, daar zit correct. geen enkel oordeel in. Zit ik er maar even bij. En welke de Song of the Year, Song van het jaar, het versje van het jaar wordt, dat jaar we 6 januari. In ieder geval, tof dat je hem er binnen. Leuk dat we even door de platen beginnen. Ja. Als je dit programma op de radio jaren, ik moet ze nou nog even de plaat met inkwartje vanwege tijdgebrek. Dat had met de radiowekker te maken, heel simpel. Maar je kent dit programma kies in geheel gewoon als podcast en als podcast nog waarom had ik je op de diverse podia. Kom ik straks nog alleen maar op waarom. Maar dan weet je het in ieder geval even. Dames, ik wil ook naar de eerste taal. Waar maak ik het wutje aan? Nou, Wie gooien we er als eerste in? als eerste gooien we Shell erin. Shell, met een C aan het begin. Ja. Back from the Feeling. Wat wel een leuk voorbeeld is met Shell, is dat zij nu al een tijdje woonachtig is in Brighton. Engeland. Ja. Maar dat laat ook meteen wel een beetje zien de breedte van Friese bodem. Want ze heeft wel hier, ze is hier veel geweest, ze heeft hier gewoond. Dus ze blijft toch altijd wel een beetje van Friesland. Wij weten altijd wel wat ze doet, ze houdt ze op de hoogte. Ja. Hebben wij in het Fries een hele mooie uitdrukking voor. Een Fries om Utens. Ja, Fries om Utens. Ja, nou, nou. precies. Waar is Shell? Is dat een dame? Shell is Michelle Hendricks van voorheen Zwerva. Zij is dus nadat Zwerva eigenlijk gestopt is zij dus naar Brighton gegaan. En is daar haar eigen pad gaan volgen. En Haar carrière gaat daar op dit moment echt eigenlijk hartstikke goed. heel goed. Ja, dat wordt goed opgepakt daar.
Michel en Back to the Feeling. Een Friese Muttens, hier wel even constateerd. Mooi, lekker nummer. Al geldt voor alle platen natuurlijk in dit uur. Ja, Tim, kijk wat voor smaakje hebben. Maar dit klinkt wel hartstikke goed. Ja, ze zitten dus in de shortlist van 3 voor 12. Er kan net meer stem worden ook, hè? Nee, klopt. Nee. Dat is nou gebeurd. Alle Dit is een kanalen. top 10. Ja. En hier zit de winnaar ergens tussen. En die horen jullie 6 januari als Ja. je naar Neushoorn komt. Dat kun je op geen enkele mogelijke manier je boven tafel krijgen. Nee. Waar het wint. Nee. Nou, nee. nee. Maar wat whisky en dat soort Nou, dingen. dat nee. Ja, nee. We houden het spannend. We houden het spannend. En dat feestje wil ik zeker net verstieren. Ik vind het wel leuk om eens even op een rietje te zetten wat er in Friesland gebeurd is qua muziek dan in ieder geval. Maar met 2 gasten nogmaals, als kijk in Skekelst, Murel, 5 van de raad van 3 voor 12 en Marija Heida van diezelfde organisatie. Scoa je het oor om nog een platen met mij te draaien in ieder geval. Ja, even toch weer een leuk poppie hier. Ja, het is wat een dooddoende vraag, maar ik vond het heel gek hier persoonlijk. We komen uit die corona. Nou, ik wou net zeggen. Ja. Wie komt met horten en Ja. stoten los. De jeugd wil heel graag naar evenementen en de oudere generatie let het in het begin ook wat lezen. Dat is een beetje tweedeling ondergang, hè? Ja, ik wou eigenlijk precies hetzelfde zeggen. Ik merk dat ik, als je er met zoiets als 3 voor 12, nou ja, zeg maar een soort als hobby hebt. En dan merk ik wel dat dit jaar echt voor mij ook een opstarter was. Het is, je volgt het wel, maar je voelt het niet of zo. Ik weet dat is echt persoonlijk. Ja, het is echt persoonlijk hoor. Maar ja, een ander die gaat er vol in. Maar ik merk wel dat het lastig is om. Ik mis persoonlijk ook wel heel erg bijvoorbeeld een Asterix. Waar ik dan op vrijdagavond eventjes gewoon naar binnen liep. En waar je dus veel contact had met de lokale scene ook wel. Dat begint nu weer een beetje vorm te krijgen in Neushoorn Café. Dat er gewoon leuke bandjes van Friese bodem staan. En dat je er even naar binnen loopt en denkt, oh, dit is leuk. En dan ga je weer weg. Maar ik moet wel heel veel kracht verzamelen om dat te gaan doen. Is dat een gevoel, Murel? Ik heb heel erg het gevoel gehad bij sommige dingen dat het echt totaal aan me voorbij gegaan is. En dat ik het dan niet bewust ergens niet naartoe ga. Maar dat ik dan op de bank zit en zie, oh, er was nu iets in Neushoorn wat eigenlijk heel erg leuk is. Maar ik ben daar niet, want ik heb het totaal gemist. En dat is niet een gebrek aan, ja, misschien ook wel, maar dat je er geen zin in hebt of zo. Maar het is allemaal een beetje... opstarten. Ja, het ik is weet echt niet. een opstartjaar geweest. Het is echt een weer, opstartjaar. En ja. met de festivals natuurlijk. Nou, wij hebben een aantal dingen waar we gewoon standaard heen gaan. Dat is Madness. Dan gaan we met z'n allen naar Ameland. Dat is altijd een feest. Maar dan ben je ook op Ameland. Dus dan doe je ook meer. Want je bent er. Je zit in een soort van bubbel met dat festival. Welcome to the Village was nu midden in de stad. Was voor ons zoeken van hoe gaan we dit nu doen met al die podia. Het is binnen. Wat wordt de vorm? En Into the Grave gaan we natuurlijk elk jaar heen. Maar het was allemaal een beetje... Zeg maar, dat zijn dan de momenten waar je met elkaar bent, met je team. En dan werk je eraan. Maar alles daaromheen was een beetje... Ja, het ging een beetje op routine, vond ik. Ja. Je hebt natuurlijk, we hebben best wel een trouwe club mensen die verslag doen en foto's maken. En dat doen we dus eigenlijk al best wel een aantal jaren met diezelfde club. Dus het ging een beetje ook op automatisch piloot. En echt niet dat je er geen plezier in hebt. Want inderdaad, als je dan op zo'n festival bent... of je bent dus inderdaad bijvoorbeeld voor de Kleine Prijs van Friesland... die kennismakingsgesprekjes aan het doen. Ja, dan heb ik ook wel weer zoiets van, oh, wat is dit toch leuk... Ja, maar het is gewoon... ik denk dat we allemaal wel een beetje een soort gekke klap hebben gehad wat dat betreft. En vooral de artiesten natuurlijk en de mensen die in de industrie werken. Maar voor mij is het persoonlijk ook wel... blijkbaar toch van de hele beleving. En dat jij meer namelijk te verdedigen. Even op begon van wat is dat gevoel van het hier. Ik wonderlijk, want we zijn al hier redelijk actieve mensen vaak. En net benauwd om even op de fiets te stappen of in de auto om ergens heen te gaan. Absoluut. En we halen hier een heel jaar blijkbaar nodig. En misschien nog wel langer om erop te starten. Ja. En dat je daar een paar weken van nodig had, dat kan ik dan wel logisch verklaren. Maar ik had zelf ook zo. Nou, gelukkig. Het wonder net inkomen. En het komt echt wel goed. 2023, echt. We staan weer overal vooraan. En hoeveel impact dat hele corona-verhaal op uw denken, uw dwaan gewoon had. Ja. En los van het rationele. Maar, Ja, klopt.
Maar goed, wat er dan eigenlijk gebeurt, gelukkig is er de hoenderkop. Ja, Ja, nou... Ik wil weer een stabiel gevoel. Ja, en dat die is... komen dan weer met een stunt. Ze gaan natuurlijk geweldig scoort met Stier, de film. Ja. Ik mag toch even... Heb je die show intussen? Nee, ik heb hem nog niet gezien. Nou ja, de Nee, hele hoor. Friese artiesten zien die wordt vermoorden. Ja, Dus, en... nou. Oh nee, ik wou wat zeggen, maar Nou, dat... dat mag ook nee. Had ze het nog gewoon vergeten? Nee, jou kunnen even terug. Ik is misschien nog een soort sequence erop zetten. Maar goed. Ja, wie kamp van Friesland? Wat vind je ervan? Is 3 voor 12'ers? Ja, ik... Want de hoenderkop is een beetje... Het is camp, cult, maar ik wil boerenrock en serieus. ja, nou, ik heb meer zoiets... Dit is gewoon... Ja, ik vind het gewoon mooi. Dit kan je gewoon niet echt missen, zeg maar. Ja, past het helemaal bij 3 voor 12? Ja, ik weet het niet, maar het is wel gewoon... Ja, het is gewoon... Ja, kijk, je moet gewoon eigenlijk gewoon ontzettend veel respect hebben voor wat ze doen en wat ze voortbrengen. Zeker. En ja, de hoenderkop hoort er gewoon bij. Maakt niet uit. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history, but to the world we are a mystery. So we are going to tell the world, all the peoples and the boys and girls, Friesland Boppen means Friesland above, the beautiful place that we all love. You know the Dutch, they don't like us that much, and it's because they are jealous of us. But we don't care at all, we're just gonna build a wall so they can suck a big fat hairy balls. And in Friesland, we drink a lot of beer, and we're making Baerburg over here. And Hoenekop, Monster Shot, man, we like to drink that a lot. And so we sing, and so we sing. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history, but to the world we are a mystery. So we are going to tell the world, all the peoples and the boys and girls, Friesland Boppen means Friesland above. Friesland Boppen. Ja, je komen draaien listen eigenlijk wel heel erg bij elkaar in de top 1000. Die is bij de eerste 1000, de Friese top 100. De wit uitslag nog net van, maar ze staan bij de eerste 10 bij dit nummer. En Hewitt bij deze speciale thema-uitsturing vanwege 3 voor 12 Song of the Year, neem ik het maar even populair. Ja, ben ze in ieder geval ik bij de top 10 eindigen. En waar het wint, we zullen het al eens zien. Toen ik me woord wijzen dat zowel de top 100 als Dat zou Song wat of the wezen, Year, ja. Dat zou de wat song, wezen. nou goed, hoort in de gaten in ieder geval. Daar praten we hier toe. En het contrast kind net grutter, denk ik mij, de volgende plaat die we draaien kunnen. Ik van het allrounder hier. Een van de grote muzikale talenten had bij het label Excelsior tekenen Esther de Jong. Ja. Ja. Een ijskierige artiest. Ja, dat is ja, Esther heeft altijd wel een plekje in mijn hart. Dat, ja, inderdaad, wat je zegt. Natuurlijk bij een groot label getekend. Wel vlak voor de corona ook weer, volgens mij. Dus dat was eventjes doorploeteren. Maar ze is helemaal up and running. En, Nee, dit nummer gaat er ook over dat ze gewoon doorgaat met wat ze aan het doen is. Ja. En wat je er ook van vindt of van zegt. Of ook al vinden mensen het niet goed gaan, ze doet het ding. En ja, het bereikt dan toch weer een plekje in de top 10. Dus dat is wel mooi. Ja, want het is een eigenzinnige dame, maar dat is echt heel positief. Ja. Dit is typisch een artiest die had in je lijn van haarzelf. Ja. En natuurlijk wisselt dat wel eens, maar elke keer betekent je misschien met Nijlingen. Maar die Esther de Jong bedoelt heel erg Esther de Jong. Heb ik ja, het idee, hè? altijd. Zeker. Ja, ook als je met haar praat, als ze zingt. Het is dat wat er staat, is het ook, zeg maar. Ja. En dat is heel charmant, vind ik dat aan haar. Maar het zijn hier even wat breder zien. Ja? Net heel gauw zien de provincie uit te gaan en landelijk proberen te landen. Ja, ze zit bij een landelijk label nou, maar zou dat heel goed voor haar ontwikkeling wezen? Ja, weet ik niet. Ik vind dat ze hier Dat blijft is een ook soort weer passen Lucky bij het feit Fonds, dat ze... route krijt, ik neem het maar Ja. even. Hè? Ja, ik denk, ik vind ik ook lastig om te beantwoorden. Ik weet ook helemaal niet in hoeverre dat echt haar intense ambities zijn. Volgens mij voelt ze zich wel heel erg prettig hier in de omgeving, zou ik maar zeggen. Maar het verdient wel landelijke aandacht, vind ik. Want ze maakt echt mooie dingen. Ja, zeker. We gaan het noemen nachtjapon draaien. Er komt nog meer van haar uit, ook, hè? Ja, Tenminste, er komt nog. ook Ja, Ja, er komt deze nog is meer. vrij recent ook. Ja. Deze is nog niet zo heel lang uit. Dus
in 2023 kunnen we inderdaad meer verwachten. Ja. Mooi clipback trouwens, jongen. Ja, En op heel YouTube, prachtig. Ja. mooi makken. Ja. En dit is ze, Esther de Jong en Nachtjapon. Ik heb vandaag een boze droom, al voelt het langzaam als gewoon. Al tijden is het aan de gang, het duurt mij al met al te lang. Ik ga vooruit, rennend in mijn nachtjapon, maar waar ik dacht dat dit begon. De eindeloze nachtmerrie waarin ik steeds geen uitweg zie. Ik ga nee moeder, je boze droom, al voelt het langzaam als gewoon. Al tijden is het aan de gang, het duurt mij al met al te lang. Nachtjapon van Esther de Jong. We draaien het in deze aflevering van Noorderwien. Tegen mij Murel en Marije. En dat gaat alles te krijgen mij. Song van het jaar van 3 voor 12. Ja, we dan ook maar naar de volgende keer. Want we zitten in een richtje van de Hoenekop richting Esther de Jong. En dan gaan we weer een stap verder. En dan komen we misschien wel bij op dit moment de grootste Frieske popartiest uit, hè? Dat denk ik wel. Bijna wel, ja. Ja, dat is wel, hè? dat Joost. denk ik wel. Als je het landelijk bekijkt, dan is het zeker... Die gaat hard. ja. Ja, nou, het is hier de Pinkpop en de Grande Festivals. Dat een zeer succesvolle clubtour. Ja. Ja. Ja, hij is een tijdje weg geweest. Hij heeft een tijdje geen muziek gemaakt. Volgens mij ging het ook niet zo goed met hem. En toen was hij op Pinkpop. En ineens is het een soort van... hij is er niet meer te stoppen, zeg maar. Met hoeveel streams die krijgt en optredens. En ja. Wat is de kracht van Joost? Ja, zijn... ja... Want ik vind het totaal ongrijpbaar fenomeen. nou, dat denk ik. Maar die ongrijpbaarheid, maakt het hem dat... Ja. Maakt het dat hem zo bijzonder? Ja, en zijn teksten gaan... Kijk, Friesland Bob is dat niet echt. Het nummer wat we zo gaan luisteren, dat staat er wel los van. Maar Joost heeft best wel een turbulente jeugd gehad. En dat omschrijft hij ook wel veel in zijn nummers. Terwijl het niet per se muziek is wat je zou koppelen aan hele gevoelige onderwerpen. Maar dat doet hij dan weer wel op zijn manier. En ik denk dat die combinatie wel ervoor zorgt dat het heel populair ook is. Of dat hij populair is. En Friesland Bob is daar uitgekomen als een soort hit... wat echt gaat over zijn roots hier in Friesland. Over dat hij bij de Boys gewerkt heeft. En Friesland Boppen. Maar ik denk verder dat wel... ja, gewoon wie hij is en hoe hij omschrijft wat hij doet... de manier waarop hij dat doet, dat wel pakt. Ja. Is Joost hip-hop of is het wat oors? Is het wat breder? Ja, vind ik ook Ik heb altijd net wat... zo'n hip-hop gevoel bij hem. Nee, ik ook niet. Nee, Zelfs ik, vol gebaseerd dus op rap en beats. ja, ik vind het, als je dat luistert, vind ik het toch wel meer naar de richting jeugd van tegenwoordig. Een beetje dat, het is allemaal Opposite-achtige, de woordkunstenaars en en er zit natuurlijk een vleug van grappigheid in, maar ook wel inderdaad, als je dan goed luistert, dan hoor je ook wel weer heel veel andere dingen in. Ja, ik weet het, ik vind, sowieso dingen in een kastje stoppen, geen idee. Maar het is gewoon, ik vind het lollig, ik vind het leuk om naar te luisteren en dat is het gewoon. Ja, wat over dat album, waar dat album ook over gaat. Hij viel dus dit lees ik even voor van de landelijke 3 voor 12. Die heeft een interview met hem gedaan. En hij viel een soort van diep dal na zijn eerste muzikale periode die hij gehad heeft. En heeft heel veel gedoe gehad met de GGZ. Is daar heel lang mee bezig geweest. En nu heeft hij dus ook heel erg omschreven in zijn nieuwe album. Dus met zijn mentale issues. Persoonlijk. Ja, zeker. Ja. We draaien Joost. Friesland Bob. Doe de Friesland Bob. Wist je niet dat ik van Friesland kom? Doe de Friesland Bob. Blaas het op als een fietsbaan pop. Take gravy and baby let's get it. Kom vandaag en dagen op Reddit. Kom van Rainman's Raving Rabbits. En ophouden had ik fucking veel credits. Ik moest werken bij de boys. Mocht niet ballen met de boys. Maar ze lieten me geen choice. Want ze vonden met de queer. Friesland Bob, jawel, van uw eigen Joost, om het zo maar zo te drukken. Dat wakte zes, omdat hij eigenlijk een album, heel persoonlijk, maar ook heel erg hoe Friesland maken had. En daar had hij een protte aandacht voor gekregen. Ik zeg opnames trouwens, van zijn optreden op Pinkpop, met een Friese vlag erbij. Ja. Dus hij schamt zich zeker net voor zijn oorkomst. We gaan toch even door. Wanneer ben je Fries en net? Voor mij is dat iedereen die in deze provincie wennet. We beginnen even naar een artiest die van Boeten komt.
en even mij echt tijdelijk vanwege een stage ik waar de provincie verlitten had. Sarah Dekker, Moodloops. Laat ik dat even beginnen. Even je mening, ja, een meisje met gitaar. Wat is Meisje met wat meer dan wel, hè? Ja, het is... ja... Ik vind het altijd zo grappig om te zien dat sommige... hoe zeg je dat? Jonge mensen al zo... zo diep zitten, zou ik maar zeggen. En dat heeft zij natuurlijk ook wel over zich. Dat ze heel volwassen, mooie liedjes maakt. En heel... het een heel eigen geluid ook wel weer heeft, zeg maar. Ze heeft natuurlijk ook, wanneer was het? 2 jaar geleden? Vorig jaar heeft ze de Kleine Prijs van Friesland natuurlijk gewonnen. En dat vond ik eigenlijk, dat is wel bijzonder voor een meisje dat dan inderdaad op de rand van het bed zit met een gitaar. En dus op die manier wel haar boodschap over kan brengen. En dat zie je heel erg bij Sarah. En dat Paper Planes is gewoon een heel, heel gevoelig mooi liedje. Ja. En ik vind het leuk om te zien dat zij veel... ze is hier nu in Friesland voor de studie, is ze denk ik hierheen gekomen. Maar zij doet wel veel. Ze zit niet stil. Ze doet, als er een mogelijkheid is om aan een project mee te doen of aan een uitwisseling. Of ze heeft voor jullie dat project gedaan in het Fries ook. En ze heeft met Excite die uitwisseling gedaan. Tijdens Welcome to the Village. Ja. Dus ze is wel... zelfs een theaterstuk in de binnenstad van jou. Daar had ze echt de muziek verschreven. Dus ik vind het wel mooi om te zien dat zij echt niet alleen op haar bed blijft zitten met die gitaar. Maar dat ze echt wel de mogelijkheden aanpakt om verschillende projecten te doen. En zo mensen te leren kennen. En Ja, ze komt van origine uit Greensland bij. En ik geloof dat ze nou vanwege een stage in een studio... ergens in den landen waar tijdelijk even ergens horen. Maar dat mag. Het idee dat ze hier wat heen bloed in Friesland. Bevalt hij je wel goed, toch? Nou ja, en terecht. Ja, toch? Het is hier prachtig. Wij beginnen van Moonloops. Paper Planes draaien. I've been making paper planes, sending them to don't know where. I've been throwing paper planes, but I'm running out of paper here. I've been sending paper planes, hoping that one day they'll reach you. But what if I do reach someone this time? Fly. Some words are better left without reply. May they always stay protected by the sky. Paper Planes, prachtig mooi nummer van Moonloops, oftewel Sarah Dekker. En die verrast is gelukkig maar een heel soort mooie, ik neem het maar even, liedse versjes. Staat dus in de top 10 van Song van het jaar, Song of the Year of Versje van het Jaar. Ik doe het maar even niet. En de Friese song van het jaar, hè? De Friese song van het jaar zit ik er maar even bij voor 3 voor 12. Daarom, Muriel en Marije hier aan tafel, want deze 2 dames geven eigenlijk toch de shortlist hinnen. En ik zie nog maar niet een keer, 6 januari zult ooit bekend worden wat uiteindelijk de winnaar worden is. Even, wat gebeurt er aan 6 januari? Wat is dan? Nou, dat vind ik een hele goede vraag. Er gebeurt een heleboel op 6 januari. Want je hebt de Friese Pop Awards. Ja. Die worden dan ook uitgereikt. En wij hebben dit jaar eigenlijk de handen een beetje ineengeslagen met Friesland Pop. Dat de Song van het jaar ook uitgereikt wordt tijdens de avond van de Friese Pop Awards. En daar valt onder de Friese Pop Award, maar ook voor de beste clip, beste album. Wat hebben we nog meer voor categorieën? Ook is er een hele grote borrel voorafgaand aan het geheel. De Friese muziek. Een hele grote borrel. Nou word ik wekker. Hele grote glazen. Nu pas. Een muziekborrel met heel veel mensen. We moeten allemaal komen. Het is een beetje om met dit muziekjaar af te sluiten en het nieuwe
in te wijden. Dus in samenwerking met Friesland Pop. 6 januari in de avond, volgens mij... Is het feest? En Ja. dan onderdeel daarvan is de Song van het Jaar. Wordt uitgereikt door Heidse, winnaar van vorig jaar. Hebben we ook even geluisterd, maar die gaat hem uitreiken. Alleen we weten nog niet aan wie. Nee, dat houden we nog even geheim. Ja, je versprek je hem net, per ongeluk. Nee, hoor. Nee, hoor. Nee. Jammer. Nou, misschien wel aan de volgende band. We hebben intussen net al in Noorderwien op televisie. Gewoon show even op YouTube. Ik ben een echte ervaren muzikant, maar de band is relatief nij. In ieder geval voor het grote publiek. En volgens mij gaan ze volonteren hier in een oefenruimte al goed oefenen. Een fantastische noemerskreun. Ik hou er wel van. Het is een beetje sleazy rock'n'roll, vind ik het. Ja. Papa J en de Holy Rollers. Is dit je smaak een beetje? Ja, ik vind het wel, joh. Ja? Ja, het is wel catchy. En ja, Wel lekker gewoon. ja, het rammelt lekker door. Candy, Papa J en de Holy Rollers. Who's that girl walking in? I see, shaking hips in front of company. Buy her a drink, move to the sound. Ja, lekker. Ik persoonlijk zit ik er maar Ja. even bij. Papa J en de Holy Rollers. En het nummer Candy had in ieder geval de laatste zien van Song van het Ier bij 3 voor 12 hellen. Ja, volgens mij ken je hem dit ik wel waarderen. Hè? Gitaar, Ja. sleazy. Het is wat... ik zat net even stiekem te gapen, maar ik ben weer wakker. Wie gaat terug met al wel een te gekke band, maar ik eigenlijk zeggen. Seawolf. Ja. Ja? Ja, het is een beetje freaky, een beetje jaren 70. Ja. Een beetje psychedelic bijna. Ja, een heel... Uitgesponnen, wat langere ja, nummers. ja, je Ja. moet er... ja. En zij in 2022 gewoon hebben eigenlijk van zich laten horen. Ja, ze hebben 2 weken geleden was het denk ik de Friese Vinylclub natuurlijk gedaan. In Neushoorn ook weer. En daar hebben ze een EP gepresenteerd die dus nu ook op vinyl verkrijgbaar is. En daar hebben ze 4 nummers voor opgenomen, waaronder dus de track die nu ook in de top 10 staat. How the World Gone. Wat wel leuk is dat ze eigenlijk ook een ander album klaar hebben liggen. Ja. Dus we kunnen snel meer van ze verwachten. Vind ik net erg. Nee. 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 Dit is... Ik wel een mooi fruitje eigenlijk. het Ik is- vind het een fantastische band. Ja. Echte pure muzikanten. Hè? Ja, absoluut. En gewoon heel bijzonder. Ik vind het heel bijzonder dat je hebt... Nou, daar wil je ook niet een label op plakken. Zo van, je kan wel horen dat het uit Friesland komt. Maar ik vind het een heel internationaal geluid hebben ze. En dat is wel... dat vind ik wel bijzonder aan ze. Ja, en het past prachtig in een traditie die door een beetje met de Serenes begonnen Ja, is. ja. William Scene's Transport Music, dat soort bands. Ja, maar dat toch misschien nog wel ietsje rauwer nog. Ja. Ja, het komt echt recht uit de klooi. Goed zo. Ja, het beeld ergens. Ja. En in ieder geval op een plak, bij wij als woordpiek, want daar waait het de hele dag. Ja, nou ja. Maar dan maakt je dit soort muziek. Moest er maar even naar How the War Begun. Seawolf. Two cruise missiles hit Freedom Square. It was a cool spring day that fell out of the air. Pops told his grandson, don't you even be scared. The world has never turned different, the world has never cared. The flag of 2 colors hangs by her treads. No one will forgive, no one will forget. Prove that you're with us, prove you won't let us down. We call on you all, don't forget about this town. And then the war began. Well, if the Bible is right, saying our time is nigh, and judgment will come for all those who won't fight. Woke up in a different world, mirrors don't work anymore. What do I even have to offer? Who will do settling the score? When judges rule laws and rights become wrongs, the devil you'll find in all victory songs. Right there, right there, right there. The war Begun. Seawolf.
te gekke band, maar dat hebben we even geconstateerd. En een te gek nummer trouwens. Ze hebben mij dan hier onder de Friese Vernielclub, maar ik even zeggen, dat zijn bands of muzikanten die worden vregen om een LP, gewoon oldschool LP te maken. En dat wordt dan presenteerd in Neushoorn. Ja. En daar kun je lid van worden, een soort abonnement. En dan krijg je die plaat en dan bestuurt nu vast zo'n concert. Zijn we er in ieder geval? Zeewolf, begreep ik van Murel. Had alweer een nieuw album klaar te lezen, dus van mij weer een mooie smoes om ze van Noorderwien nu te doen. Want dit soort bands mij voor mij altijd komen en bluwen en mooie muziek meidje. Even een korte stelling, jongens. Even aan het begin van het programma. Wat leven naam? Asterix is er eigenlijk net meer. De Groene Ster is inmiddels compleet letterlijk schoongevaagd voor alles wat cultuur en muziek onbelangrijk. Ja, en daar kunnen we alleen nog maar in het bikini heen. Gaan wij de donkere dagen te meer in Friesland? Nou, ik vind het wel, het wordt wel een dingetje hoor. Ik maak je bijvoorbeeld zwaarder. Ja, nou, eigenlijk wel. Ja, ik ben wat ouder dan hem en ik had de tijd nog meemaken dat jou het een relatief dere ster weer. Ja. Altijd ruzie en geneuzel en 2 kleine podia en dat wie het dan. Toen had ik de opmaat met Asterix, Welcome to the Village en neem al die horenfestivals maar op. Mij maken dat het begon te prikkelen, het werd creatief, jonge meisjes, er waren sceentjes, clubjes bij elkaar kwamen. Er is een hele productie uitgekomen. Ja. Vervolgens de popacademie, die drive die zich gewoon ontwikkeld. Nou, maar zitten we nou... Ja, ik vind het moeilijk. Ik vind het ook moeilijk om de huidige scene, zeg maar, die het wel proberen, om die niet te demotiveren. Want de club van Welcome to the Village is natuurlijk nog wel, of eigenlijk van Asterix, Welcome to the Village, is natuurlijk nog wel, probeert nog wel heel veel. Het komt alleen gewoon nog niet, en daar heeft corona natuurlijk ook weer aan bijgedragen. Ik vind wel dat bijvoorbeeld als je kijkt naar Bolwerk en Uduna, die blijven eigenlijk altijd gewoon heel stabiel. Ja. Die hebben ook goede artiesten staan daar nu op de podia, vind ik. Iduna natuurlijk heel erg gericht toch wel op die metal scene. Nou, er staan echt wel mooie dingen. Maar ook gewoon andere programmering. Je ziet nu dus in Neushoorn dat daar in het café proberen ze echt wel die booster ook weer in te krijgen. Dus ik denk dat het een beetje hetzelfde is als wat wij net zeiden. Van het moet allemaal weer even ergens moet de gang erin komen. En er moet weer een nieuwe club mensen opstaan die enthousiast is, die er zin in heeft, die het ziet. Maar het is wel spannend, vind ik. Ja, en in Neushoorn zijn nu ook nieuwe programmeurs per genre ook aangenomen. Dus ja, maar het is inderdaad wat er nu bijvoorbeeld in Neushoorn Café gebeurt, dat is heel goed en leuk. En het is hopen dat dat groter wordt en een soort van basis wordt voor inderdaad weer een nieuwe club mensen die weer wat leven in de brouwerij brengt. Maar het verlies van Welcome to the Village, dat dit jaar natuurlijk definitief niet gaat maar ja, sowieso eigenlijk alles wat daar natuurlijk plaatsvond. Ik bedoel, sci-fi is niet mijn ding, maar is wel een enorme soort wereld die daar open gaat, zeg maar. En waar je als niet-Goa trance liefhebber gewoon ook een fantastische weekend kan hebben. Nou ja, Welcome to the Village en ik sci-fi ben van die festivals, dat gaat wat verder dan even heel simpel zijn, een patatkraam, een podium. Absoluut, ja. En, dat zit, en we doen er een hek omheen en een keer een kaartje en om 1 uur met iedereen in een hoes. Ja. Welcome to the Village, we bezig met dat hele groene idee. Ja. Het duurzaamheid, het eten, wat de voedsel. Breedte, creatief, sci-fi, een hele specifieke doelgroep, internationaal zelfs. Mm-hmm. Het is al je voort. Ja, het is al je voort. Ja, en het is. Of de leuk worden, of is het gewoon het bij de golfbewegingen van jonge mensen die het leuke dingen betekenen? Vrees dat het daarbij hoort. Dat het dus inderdaad die golfbewegingen zijn. Maar het zou toch wel prachtig zijn als er weer heel veel stimulans zou komen. En vanuit de gemeentes, vanuit de provincies, dat het gewoon wel dat er weer iets gaat borrelen. En dat er gewoon een mogelijkheid is om het te laten borrelen. En dat we ons nu niet helemaal stuk gaan staren op het feit dat het dan bij de Groene Ster nu helemaal stuk gelopen is. Dat is gewoon. Het is super zonde.
Maar ja, ook daarin moeten we weer door, zou ik maar zeggen. Tiet van je Rebels gewoon niet opstaan. Ja, nog iets echt. geks. Dan steekt oké, deze zeg ik net hoe komen. Want het mooie is aan wel dat je kan zien dat aan hoe Asterix is begonnen en hoe dat ook allemaal weer hun eigen pad is gegaan. Hè? Paul van Berlo die natuurlijk helemaal into the graves en al die dingen is gaan doen. Dat het kan wel. Je wordt dan heel erg dwars gezeten. Maar er moet gewoon iets kunnen. En dat, Maar goed, ja. We moeten misschien maar gaan rammelen bij het gemeentehuis. Ja, ik weet het niet. Actie, revolutie, maar ik denk nog steeds als 50-plusser. Kom op. Ja, nou ja. Kom op. Ja, moeten wij dat dan ook nog gaan doen? Weet ik niet. Nee, het moet vanzelf komen. Ja, komt vanzelf. Maar waardeer nu wel de dingen die er nu gebeuren, moeten we gewoon wel blijven koesteren. Want er zijn nog wel mensen heel hard aan het werk ook op dit moment. Maar ik baal er wel van dat Tuurlijk. zakkenpot makken is. Maar niks is definitief. Dus lid is vooral verrassen. Bijvoorbeeld mijn nieuwe act, die trouwens de kleine prijs van Friesland won had. Ja. Weet je meer van SSTO? En die kiezen net zo goed. Ik had de muziek jet. En dat vind ik zeer, zeer aangenaam. Ja, het zijn dat echt, is het ook, ja. rasmuzikanten die gewoon niet achter een instrument weg te slaan zijn. En ik ken zelfs jongens die heel veel muziek maken en heel veel geprobeerd hebben. En SSTO is hetgene wat eruit gekomen is, waarbij zij zich het meest, wat het meest past bij wat zij maken, wat zij kunnen. Hele goede muzikanten, hele goede muziek. Volgens mij doen ze ook alles zelf. Ook qua producties en zo. En ik vond het terecht de winnaars van de kleine prijs. En ik hoop dat ze hier ook vooral in Friesland blijven en mooie dingen gaan doen. Want echte muzikanten. Ja, heerlijke, dromerige muziek, zo kun je het ook wel omschreeuwen. SSTO, bij het nummer Drifting. Frieske band, ze won de kleine prijs van Friesland. En redelijk ervaren muzikanten ook, hè, deze jongens al. Dit draait al een beetje mee, of net? Ja, ze hebben heel veel gemaakt, maar nog niet heel veel echt uitgebracht. Ik denk net zo lang muziek gemaakt dat ze dachten, dit is het. Ja. Nou, en dit is het. Het wordt het soms even het kwartje vol. Ja. Het staat in de top 10, zeg maar, van Song van het jaar van 3 voor 12. We hebben nog 2 platen te gaan in deze aflevering van Noorderwind. De laatste trouwens van dit jaar. En ga je de radio ervoor, ik zit er maar even bij, op de podcast en op YouTube kunnen we de nummers in zijn geheel soms draaien. Soms is er een algoritme die knoert het alles voortgooit. Daar kijk ik nog net zo vol ontwaan. Voor de radio maar we het soms even in kwartje, want anders dan krijg ik ruzie met de baas. Want dat maakt me toch wel oor naar de oren horen. Volgende plaat komt van een toffe band, vind ik zelf, Ter Ziele. Ja. Waarvan je is de grootste fan? Ik. Doe. Ja, ik ben sowieso een metal liefhebber. En deze jongens, ik weet niet hoe ze het gedaan hebben, maar ze zijn ergens vandaan gekomen. Maar ze zijn nog niet geland. Het is echt, die gaan echt sky high op het moment. Goeie band, strakke band. Strakke band, ja, goeie, ja, gewoon het klopt heel erg en heel eager, zeg maar. Ik vind ze staan voor heel veel dingen open, vind ik ook. En het is gewoon een toffe band. En heel erg bijzonder. Ik vond het ook leuk om er is nu wel een nieuwe zanger inmiddels. Maar daarvoor was het de frontman van 13 Steps.
En dat vond ik ook wel verrassend, want dat was toch meer de hardcore richting. En dit is doom, duister, heel van alles. Maar ik vond, ze zetten gewoon een hele goede show neer. En ik heb ze de laatste keer gezien bij Soul Crusher in Doorn Roosje. Dat is ook zo'n doom, sludge, metal festival. En ja, dan staat ook gewoon de hut vol, 's middags al. En dat doen ze hartstikke goed. Die scene is dus heel trouw, eigenlijk, fanatiek. Ook, ja, maar ook wel, dat wordt het is een soort, wel een niche natuurlijk. Maar ik vind dat ze zich echt gewoon heel verrassend inderdaad in één keer geprofileerd hebben. En dat vind ik leuk, dat je dan ziet dat zoiets in één keer soort toch wel gewoon aanslaat. Binnen de scene dan natuurlijk. Hè. Het is niet wat je op de dagelijkse Radio 3FM hoort. Maar nee, ik zou het ook prachtig vinden. Nee, maar ik heb heel veel bewondering voor deze act. Muriel, ik weet toevallig dus dit jaar voor het eerst echt als verslag jou bij Into the Grave ziet. Ja. Bist nog helemaal into dit soort bands, ter ziele? Ja, into. Nou, ik kan wel, Wat voor ervaring weer dat trouwens? Want wie is van tevoren zoiets van, ik ben benijd. Ja, nou, ik heb vooral het op een afstand allemaal gehoord. Nou ja, ik vind het gewoon heel veel bands wel echt muzikaal heel interessant om naar te luisteren. Dus dat is wel, ik kan denk ik wel daarin horen of iets een goede band is of niet. Ja, zet ik het op? Niet per se. Maar ik vind wel altijd dat het live heb ik er dan weer meer mee dan om het zo zelf te luisteren. Maar ik ben ook inderdaad over te zielen wel. Ik kan wel zien en horen dat jongens zijn die weten waar ze mee bezig zijn en dat echt heel hard gaat en heel goed. Dus, en wie een leuke weekend bij Into the Grave? Of niet? Ja, het was gezellig. Ja, ik vond het al wel. Ik heb vooral achter mijn laptop gezeten en artikelen geplaatst. Maar iedereen die even kwam aanwaaien en alles wat ik gehoord heb, dat kon ik wel waarderen. Klanken in deze aflevering van Noorderwien bij Ter Ziele. Frieske band en metal, dome, maar kijk hoe ze het neemt. Het in ieder geval zware gitaren. En in ieder geval hoor ik er persoonlijk wel heel erg van, maar gelukkig mijn gastnek, dus dat komt wel heel mooi. We gaan nog 1 plaat in overigens. En eerst maar even naar het komende hier, 3 voor 12, Friesland, dan deze afdeling. We zijn verder van doel. Heb je nou nog projecten, ideeën, plan? Nou, ik denk dat het wat mij betreft nog steeds kijken hoe ik een beetje uit het dal kan komen. En weer mentale dipje. Nou ja, de energie opbouwen om te kijken waar de dingen wel gebeuren. En ik denk dat dat belangrijk is, waar we het net ook over hadden. Van, nu wordt alles een beetje soort weggemaaid. Maar dat we gewoon daar als 3 voor 12 Friesland gewoon wel op blijven zoeken wat er dan wel gebeurt. Ik denk dat dat gewoon even heel belangrijk is nu. Ja, en qua festivals hebben we dit jaar vrijwel eigenlijk alleen een beetje de basic noem ik maar even dagverslagen gedaan. En ik zou dit jaar wel weer wat meer randartikelen willen doen. Dus gewoon wat meer
niet alleen de basisdingen delen, maar ook gewoon even wat verder kijken van wat is nog meer interessant om te delen. En wat is er gaande in de Friese muziekscene waar wij wat mee kunnen. Ja. En wat mogen we niet missen. En ja, ik denk wel wat ik wel leuk vind, zeg maar, is vanuit die coronaperiode, is dat we veel beter nog zijn gaan volgen wat er gemaakt wordt. Ja. Hè, dat is natuurlijk ook een bepaalde feeling die je daarvoor moet krijgen om alles maar op te pakken. En mensen die jou benaderen en bands die je benaderen. En dat vind ik wel leuk om te zien. Daarvoor hebben we nu ook veel beter overzicht van wat er uitgekomen is. Ja. En dan kun je dus zo'n lijst samenstellen. Dat zou ik wel mooi vinden om dat echt wel door te blijven zetten. Ja, het is alleen qua festivalseizoen wordt het... Ik weet het niet. Nee. Kijk, het leuke is aan 3 voor 12 Friesland, we kunnen ook bijvoorbeeld een goede Friese act gaan volgen. Dus dan gaan we toch lekker met z'n mee het land in. Ook leuk. Ja. Maar misschien komen er wel weer nieuwe ideeën voor wat leuke rubrieken. Maar goed, we moeten gewoon kijken hoe het komt. Je hebt gewoon in ieder geval lekker terug. Ja. Wat mij opvalt, we draaien nog in je plaat. Het is een top schier, zei jij. Dan denk ik, dat wordt best kwalitatief goeie popmuziek maken. Wat je smaak is een twaalf. Is wat anders, maar het is productioneel, qua composities. De meeste acts die wij hier draaien, dat stiert best als een hoed. Eigenlijk toen ik in de auto zat hier naartoe, toen dacht ik over jeetje, het is eigenlijk best wel, het gaat inderdaad alle kanten op. Maar wat er gemaakt wordt is gewoon kwalitatief inderdaad gewoon hartstikke goed. En goede producties. Er zitten clips bij waarvan je denkt van dat kan echt wel meekomen. En daar mogen we allemaal best wel heel trots op zijn. Nou, er is een liedje feestje en heel wat verdeeld in de Lietse dorpjes. De cultuur in Friesland is natuurlijk per definitie altijd vrij sterk best. Maar voor een scenevorming is dat soms heel ingewikkeld. Van hoe krijg je muzikanten bij elkaar en dwarsverbanden en dat soort dingen. En dan levert dat, vind ik, een heel mooi liedje op, toch? Ja, ik denk ook. Als je hier nog de hip-hop bijzet, dat je een heel compleet beeld hebt van wat er nu in Friesland eigenlijk gaande is qua genres en artiesten. Kijk, de hip-hop komt in dit lijstje niet terug, maar wordt wel steeds belangrijker voor Friesland, wordt steeds groter. Er zijn veel mensen actief mee bezig. Maar ik vind deze top 10 zeker niet teleurstellend. En ook even zo naar de hele provincie. Papa J, hebben we toen Drachten. Esther de Jong van Origine. Dokkum bij. Dus de plotloon doet ontzettend goed mij wat dat onbelangrijk. Zeewolf, een beetje oude Bill Diek. Ja. En we eindigen met een band die van de beroemde Jousters. 850 in Indie. Ja, precies. Komt. En waar kan je daar wat meer over vertellen? Waterveld? Het is eigenlijk een afkorting, hè? WTRSVLD is het. Ja, nou, laten we er Waterveld van maken. Ja, dat maar. Is inderdaad vanuit 850 in Indie wordt veel gemaakt. En dit is een van de best wel lekker freaky muziek, hè? Ja? Musiceren om het musiceren. Ja. Het is heel een soort landscape-achtige muziek. Ja, het is wel bijzonder. Ik vind het ook wel heel bijzonder om naar te luisteren wat dat betreft. Bedankt voor je komst. Graag gedaan. Ontzettend leuk om de 10 favoriete platen zeg maar, van u 3 voor 12 mei te krijgen in deze aflevering. De laatste van dit jaar. Ik vond Noorderwino belangrijk. Ik wens je Molfest een heel mooi 2023. Zeker ook muzikaal. Muzikaal, ja. En voor de rest hoop ik dat iedereen een beetje zong bloedt. En dan de weer. Dank u wel. Hetzelfde. En dit weer Noorderwien voor dit seizoen. En we zijn gewoon in januari weer. Graag gedaan. Hoi.